Hij is een opvallende verschijning op het Friesk Jongensgala dit jaar, Basil Maneka. In 1993 vlechte hij vanuit Afrika naar Friesland. In Muziek is mijn thuis, zijn verhaal. In Afrika heb ik veel keer in een voetbalstadion gespeeld. De spanning voor mij, voor het publiek, dat is niks. De spanning alleen om Fries liedjes te leren. Maar Tadidim, hij heeft veel mensen in een gevangenis gestuurd toen. Hè? Toen was ik gevlucht vanaf Congo, België. En daarna België, Nederland. En in Duitsland was ik alleen 1 dag, de tweede dag naar Amsterdam. En Amsterdam 2 dagen en daarna Friesland. Die zo ideaal. En kom jongens nog bij ons in de single. Kom dan in ons clip. Gerust allemaal. Basil, zaterdag 24 november 2018 organiseer ik weer een Frieske Jongensgala. Zou jij die keer een van onze gasten willen zijn? Er zitten een aantal repetities aan vast. Graag hoor ik van je met vriendelijke groeten, Pieter Velkens. Ja, dan moet je daar gaan staan en dan loop je daar naartoe. Ja. Ja? Ja. En dan moet je niks doen. Ja. Helemaal niks. Helemaal niks. Nee. Alleen lopen naar binnen. En lopen? Ja. Ja? Ja. En net alsof je heel gelukkig bent. Ja. Heel vrolijk. En, hoef je niet te doen. ja, maar ik moet ook die aan. Ik moet ook zetten. Friesland boven die op. Op het goede moment, hè? Ja. Nou ja, we willen elke keer een oorprogramma, hè. Dus maar we wat nieuws in zitten. We doen het nu al een aantal jaren. Nou, Basil is een muzikant uit Friesland, uit Leeuwarden. En ja, ik heb hem, ja, jaren waarom heb ik hem wel eens getroffen. Spelen hij ergens wat ik spelen moest. Ja, en ik hou wel van die muziek. Ik vind het mooi dat zo'n jongen gewoon in Nederland zijn eigen ding doet. Gewoon dat ik, en dat ik gewoon van leven kan in Nederland. Hè. Hij houdt les en hij treedt op. En alles bij elkaar, nou, hij leeft als muzikant. Ik kan er geen touw aan vastknopen waar je bent. Ja, maar ik ga zelf naar wat we hebben gedaan. Ja, maar ik hoor ineens hele andere coupletjes en hele andere stukken die we daarvoor nog niet hadden. Ja, mi bali en de cimetière. Mi bali tanga, kolinga boko mabilo bela naar solo ga ik bij. Mi bali tanga, kolinga boko mabilo bela. Tanga masa mi bali. Mijn Afrikaans is niet zo goed. Proberen we dit stil. Ik kom uit Congo. Ik kom oorspronkelijk uit een arme familie. Ik ben in het dorp geboren. Mijn moeder was zangeres en de hele familie, mijn oma, mijn opa en mijn oom, daar heb ik begin met muziek te leren. En de gitaar die maken we zelf met
blik van olie. Olieblik was een hele grote olieblik. En dan kunnen we gitaar maken. En met microfoon, die was een beetje krap. Omdat wij gebruiken blik van tomaten. En dan doe je stok op de groene. En dan vast je de blik van tomaten en de stokken. En dan ga je daar zingen. Dat is ons microfoon. En toen woonden wij in een hoofdstad, Kinshasa. Was een man, van katholiek, priester. Hij was in Congo en hij heeft een groep gemaakt van varen met blaas. En ja, de kinderen, als wij, arme kinderen, mogen wij daar gaan om instrumenten te leren. En er was een hele bekend man uit Congo. Dat is Dr. Nico. Alle Congolezen kennen die man. Als je googelt, je kan zien deze man van African Jazz. Hij was heel bekend. Goed muzikant, professioneel. Hij was te zoeken naar de trompetisten. En een van mijn vrienden, die heeft mij gezien dat ik speel trompet. Die zei, oh, wil je een band spelen? En die heeft mij daar gebracht bij Dr. Nico. Daar was ik begin mijn muziekcarrière. De groep was allemaal volwassen. Ik was de jongens van de groep als trompetist. Het is de mond die gevallen. Alle deze liedjes komen tegen elkaar. Die en Leeuwarden Blues en Vrijheid en die ook. Welke? Waar zei je dat die stond? Bij? Waar komt Friesland Boppen? Nou, spanning van alles. Maar kom goed, kom goed. We do our best. Hierachter zit ook weer een praatje en worden wij voorgesteld. De gevaarlijk was beginnen, toen was ik in Angola met een heel bekend artiest van Angola, Matadidi Mario Bwana Kitoko. En hij heeft iemand gestuurd naar Congo om muzikant te halen, om naar Angola te gaan. In het begin was alles goed, alles perfect. Maar dan, ik heb gemerkt dat het was niet goed, het was oorlog allemaal. En, ja, de situatie was heel gevaarlijk. Toen wil ik terug, maar ja, dan Matadir doet alles. En dan ze pakken mij, ze doen mij in een gevangenis. Denk maar dat Pieter Wilke en stuurt Basil naar gevangenis. Dat kan niet. Officier van de ploeg. Die komt en zegt, Basil, je moet naar, stuur mij Basil naar gevangenis. Dat kan niet. Maar het is jou wel gebeurd. Ja, maar hier is democratie, daar niet. Nou, ik kom uit na een paar weken. En dan, hij begint ons probleem te maken. Hij betaalt niet goed. Ja, de situatie voor ons was helemaal niet perfect. Een heel moeilijke situatie. En toen beslissing ik met een paar vrienden, nemen wij beslissing dat wij gaan onze groep beginnen. En toen hebben ze ons opnieuw gepakt in een gevangenis. Daar was ik 8 maanden in Casa de Reclusão, was een heel streng gevangenis. Die was de moeilijkste periode van mijn leven, wat Matadiri heeft gedaan. Toen was ik gevlucht. Ik was weg van Angola terug naar Congo. Via Congo daar heb ik vlucht om naar Europa te komen. Ik woon hier in Leeuwarden met mijn vrouw en mijn 2 kinderen. Mijn 2 dochters. Ja, ik ben heel gelukkig met mijn vrouw.
met mijn 2 kinderen. En mijn vrouw die helpt mij heel veel, administratief. Dus mijn vrouw is een soort mijn manager. Omdat mijn vrouw die regelt alles. Ik ben goed met de muziek, hè, maar ik ben niet goed met de computer, zo'n soort dingen te regelen, administratie. Nee, dat moet niet naar Basile vragen, dat kan niet. Maar naar mij moet je vragen, wil je deze stuk spelen, dan is het goed. Music is God, my love. Music is God. Muziek in mijn leven is heel belangrijk, omdat met muziek word ik blij. Ja, muziek is alles voor mij. Zonder muziek ik ben niks. Music is God. Bijna klaar. En dan kom iedereen. Dan gaan we lekkere oefening voor kerstavond. Music is God. Nou, we gaan bieden. Yawe moyenge benin zambe to kumisi to sanjoli to noterion zambe pona tango oyo opesi biso komema biso kati na esika oyo. Papa nazongisi nkembo lokumu masanjoli nyonso na maboko mayo. Molimo mosantu mayo mozala na biso nzambo tambwisa biso kati na nguya na yo. Ebandeli pe suka na maboko na yo au nom tout puissant de notre Seigneur Jésus. Amen. Ja, ik geef les, djembeles. Dus ik ben workshopdocent en ik heb koor, multicultureel gospelkoor All for One. Daar ben ik de soliste. Ik heb een band, de Bahoma. Nou, nu hebben wij nog een andere band, Everyday People. En ik heb ook gospelband met alleen Afrikaanse muzikant, Afrikaanse zangeres. Ja, dus ik heb van alles. Basile. Ja. Ben je er klaar voor? Helemaal klaar. We zijn helemaal klaar. Dat is het laatste stukje, zie? Make-up. En hoe zit het met de zenuwen? Een beetje. Na de soundcheck, nou, nu weet ik wel dat ik kan wel de teksten zingen. Dat is geen probleem. Soms je mist een paar woorden, maar ik doe mijn best om niet te missen. Soms weet je niet waar je bent. Van de Friesk-Spaanse mix gaan we naar de Friesk-Congolese variatie. Ja, Basile Maneke, hij is Berner in Congo. Hij is zanger, gitarist, componist en docent Afrikaanse muziek. Hij zongt in het Frans, in het Lingala, in het Portugees en in het Kikongo. Wat wie robben, wie jongen erop. Friesland de Boppen!
Super, hè? Basiel, Ja. genoten? Heel genoten, het was heel super. Heel super, mooi show toch? Was een mooie show, hè? Heel super. En Basiel, jongen, die doet het hartstikke goed. Tune Tjengele. Ja. Super, jongen. Maar ja, alles En dan met, was goed. Friesland Boppen. Oh, die was... Nog één keer, hè? Nog één keer. Friesland Boppen! Super! Nou, was super. Hoe moet ik weer dat nou, jongens? En ik heb gezongen ook, hè? Gezongen met leven, Enige. Friesland Boppen! Wij hebben onze best gedaan, was mooi, echt wow, super. Mooie show man. Jongen. Mooie show, Hans. Jongen. Alles goed. Ja, alles goed. Super optreden man.